Beste mensen, we gaan het eens eventjes een klein beetje anders doen. Er werd gevraagd van hoe doe je het allemaal? Nou, dat wil ik best even uitleggen en dat doen we niet in een hele uitgebreide filmpje, maar dat doen we gewoon even in vogelvlucht. En laat ik je gewoon even zien wat de basics zijn, wat ik eigenlijk doe en hoe het eigenlijk gaat. En daar heb ik een truc voor mensen, jawel, want op deze manier kun je het natuurlijk helemaal niet zo goed zien. Dus ik heb een truc ingebouwd, moet je eens kijken, let op. HC, een tweede camera, kijk eens eventjes, jawel, jawel. En die kan ik, het is ook niet helemaal een lekker beeld, je kan het even draaien, maar ik zit aan het denken om het gewoon even vast te houden. Waarmee je dus precies kan zien wat er gebeurt. En om maar gelijk te gaan beginnen eigenlijk, wat er gebeurt, is het volgende mensen. Want als ik even de camera erbij pak, zo, even kijken. Kijk, hier zie je, achter mij zie je het groene scherm, ik sta normaal dus van een groen scherm, zoals je ziet. Maar dat is ik helemaal netjes omgebouwd. Goed, het zal wel. Ik ga het even zo houden gewoon. En dan gaan we gewoon kijken of we dat een beetje goed in beeld kunnen brengen. Even zien. Oké, mensen. Nou, wat je hier ziet. Wat je hier ziet. Nou, eerst even dat ding weg zo. Kijk. Wat je hier ziet. Nou, ik zal eerst eventjes een beetje een omgeving laten zien. Wat ik zie, zeg maar. Als ik kijk dus zeg maar mijn huiskamer. En ik heb daar een scherm. Ik heb daar een scherm. Ik heb hier mijn spullen. Hier mezelf en mijn greenscreen. En mijn bank, weet ik van wat. Mijn huiskamer. Maar goed, dat is niet belangrijk. We gaan nu kijken naar het apparaat. Even zien. Ik wil even meer. Ik heb iets meer touwtje. Ik wil even 1 seconde, jongens. Ik moet even meer touw pakken. Dit is een hele draad. Kan ik dat niet even een beetje verschuiven? Zo. Zo is het wat meer, ja. Oké, mensen. Dit is allemaal van een tractor, dit spul. En dit is dus een losse module, zeg maar. Die kun je los. Die staat los hiervan. Dus je hebt in principe zou je het alleen met deze al kunnen. Maar wat dit gedeelte wat hier zit, is helemaal uitgebreid. Dit geworden. En wat je hier ziet, en dat is ook het belangrijkste eigenlijk, omdat het maar goed is als uit te leggen. Want ik kan je wel laten die beats matchen en weet ik wel als eerste. Maar wat doen die apparaten eigenlijk? En dat kun ik dus op deze manier het makkelijkst uitleggen. Nou, ik heb dus even een track geladen. En we zien, het is BSE met headdeck. Oké, nou, en dat is dus eigenlijk een wat langzamere track, zodat ik het ook makkelijk kan laten horen. Wacht, moet ik het wel eventjes natuurlijk. Maar geluid even opnemen ook. Even zien. Dat doe ik eventjes op de matchen zo meteen, want kan ik jullie ook gewoon het goede geluid laten horen wanneer ik dus aan het afspelen ben. Maar goed, dit is dus een apparaat mensen. En dit hele gebeuren hier aan de linkerkant, dat zit op deze schuif. En je gebruikt twee schuiven natuurlijk, van links en rechts. Nou goed, dit is de linker. En we gaan zetten gewoon even play. Nou, we gaan nu uit play. Kijk, normaal. En je ziet dus in ieder geval. Ik zal het even zachter zetten. Je ziet dus. Ik kop eens even. Je ziet in ieder geval een paar mooie knopjes oplichten. In het groen en weet ik van wat. En wat doet dat precies? Nou, als ik op een van die groene knopjes druk, dat heb ik al eerder ingesteld. Dan gaat hij naar een bepaald stuk in het nummer wat ik heb ingesteld. Zie je? Dus dat soort dingen kun je onder andere doen door deze knop te drukken. Maar wat het eigenlijk doet en hoe die nummers zijn opgebouwd. De meeste nummers zijn opgebouwd met 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 en 1, 2, toch? Allemaal met die 8 keer kicks of 16 of 32. En zo is dat ook op deze manier verdeeld, zeg maar. Dus als ik bijvoorbeeld, stel ik wil ergens in het liedje. En ik druk op deze knop. En hij staat nu op 32, zie je? Kijk, 32, 16, dan gaat hij zelf nu weer, zie je? 8, 4, 5, en zo aan. En zo, zo zijn al die nummers natuurlijk. Ja, klopt zeg. En zo zijn natuurlijk al die nummers opgebouwd, hè? Al die nummers die lopen in dat soort maten. Dus in principe kan ik dus heel makkelijk instellen. Dat blijft eindeloos herhalen. Tjak, even overnieuw, zie je. En zo kun je dat heel makkelijk dus mixen met een track die aan het lopen is. Want wat ik je nu laat zien, is eigenlijk wat je normaal dus eigenlijk doet in je kop, op je koptelefoon. Stel je hebt op de andere deck daar al een track lopen, bam, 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 bam. En je bent ondertussen ben je op je koptelefoon, ben je namelijk dit aan het matchen en mixen. En, nou, die koptelefoon heb ik hier natuurlijk liggen. Dat is, die heb ik hier, kijk, het koptelefoontje hier wel. Maar, om die koptelefoon te horen, moet ik een knopje
indrukken boven het schuifje, zeg maar. Zo, oké. En dan gaan we branden, dan zie je het, ja, je ziet het. En dat betekent dat ik nu ook in mijn koptelefoon geluid heb. Goed. Dus wat ik nu laat zien... Oh, kut. Wat ik dus nu laat zien, is eigenlijk wat je normaal dus op de koptelefoon doet, eigenlijk, zeg maar. En eenmaal heb je dan op een gegeven moment, nou, dat kunnen we wel even doen. Stel, we hebben even een andere... Ik zal hem eventjes, zet ik hem even zo neer, even kijken zo, jongens. Zo. Zo. Ja, natuurlijk, mensen. Kijk eens eventjes. Stel dat ik even een ander nummer opzet, hè, die zogenaamd al in de club aan het spelen is. Of tijdens de early time mix, weet je, dat kan natuurlijk ook. Even zien. Ja, jongens, we komen er wel. Nou, doen we dan even een andere van Headache, of wat is het, van BSE. Even zien. Ja. Nou, die andere, stel, dit is die andere. Ik heb daar heb ik hem ook zeg maar op het toestel staan, zeg maar, hè. Dus die begint ook elke keer over, gaat ook elke keer overnieuw, zeg maar. Maar stel dat deze nu al loopt, stel dat hij loopt, deze loopt. Dus dit is het nummer wat nu aan het draaien is. En wij zijn hier de hele tijd op onze koptelefoon bezig om dat dus inderdaad te mixen. Nou goed, je hoort dat wat ik hier heb. Oké, goed, dat ook. Hier, links, rechts. Oké. Ja, deze loopt, zeg maar, en dan gaan we erin mixen. Nou, we gaan even kijken, dat kunnen we gewoon van het begin doen. Apart. Dit is het naar het begin. En normaal ga ik dus op mijn koptelefoon horen, maar ik laat het je nu tegelijk horen gewoon. Kijk hier, goed, ik wacht eerst even dat die achterpik heb gehad, zeg maar, over het juiste moment zit. Oké, één seconde, want ik lul alles, want het is helemaal veel te warrig. Goed, nog even een paar uitleg van de knopjes natuurlijk. Wat je nog meer kan met zo'n ding, ik zal deze even aanzetten. En je hebt hier een aantal knoppen, die zie je, dit is het kanaal. Je hebt hier een aantal knoppen zitten erboven en die kunnen ook wat, bijvoorbeeld deze. Dan een beetje fade in, fade out op een leuke manier. Maar deze is ook belangrijk, de basknop. Nou, wel, mensen, mid. En high. Goed, daarnaast hebben we ook nog allerlei effecten, maar daar ga ik me niet mee vermoeien. In ieder geval, sowieso, de bedoeling is, kijk, nu hebben we deze bas, die staat al aan. Maar die bas moet eigenlijk uit, want we hebben namelijk van de andere kant de lopende track, deze loopt dus zeg maar in de club, hè. En dus deze bas overheerst. En als je twee bassen tegelijk gaat doen, dat klinkt niet goed, weet je. Dus oftewel, je ziet mensen altijd tegelijkertijd deze bas opendraaien en de andere bas terugdraaien. En dat is een van de overgangen die je kan maken natuurlijk. Nou ja, goed, het zal wel. Let op. Dus, ik heb hier dus de beat lopen. Die bas staat aan, zie je. Die bas staat uit. En... ik ga eigenlijk wachten tot ik op het goede moment ben. Dus dat ik de maat hier opnieuw begin. That's right, this has gotta be the greatest track of the year. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Normaal heb ik mijn koptelefoon op. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zie je, dit is een stukje op sync. Eventjes als het niet leuk is, dat het te snel is gedaan. Kijk, en nu loopt hij eigenlijk gelijk. Kijk. Alleen deze bas, deze heb geen bas. Als je niet helemaal lekker loopt, dan kan ik hier de sync drukken. Dan lopen ze samen gelijk. Maar nu moeten we even switchen natuurlijk. Dus ik kan bijvoorbeeld deze, kan ik dus, normaal doe ik er twee handen, weet je. Ik heb een beetje
bijdrage. Die gaan lekker land. Rollins van Adam op C. Goed, en als je dat doet, niet helemaal lekker loopt, dat is al nu. Dan doe ik dat dan weer niet, natuurlijk met de koptelefoon. Ja. En twee. Beetje bijdraaien. Een beetje deze kan ik gewoon weer draaien. Ja, even met de truus. Zo. En zo on en zo on. Nou, ik ga nog een keer uiteraard een wat minder warrige tutorial maken. Want dan kan ik jullie gewoon allemaal laten zien hoe dat allemaal moet. En ik ga even een, iets verzinnen waarmee ik die camera beter kan handelen. Maar dat in de vogelvlucht, mensen, hoe lang zijn we nu aan het filmen? We kijken een minuutje of 10 of zo. Nou, oftewel, dit is eventjes de basis op dit, hoe dat ding een beetje al in elkaar zit. Volgende keer, ga ik het even beter al laten weergeven. Ga ik dat allemaal beter uitleggen en ga ik een beetje een structuur erin aanbrengen. Want ik vind het ook wel leuk om even dat te laten zien allemaal. Voor nu, laat ik maar even gewoon horen hoe ik het normaal zelf wat doe. Als je een beetje de knopjes door hebt en hoe het allemaal werkt, zeg maar. En de plaatjes ook goed kent, enigszins natuurlijk. Ik maak natuurlijk ook die muziek heel veel zelf. Dus ik ben een heel apart proces. Compleet iets anders dan draaien natuurlijk. Maar goed, maakt niet uit. Zo gaat het namelijk als het klaar is. Oké, guys. We gaan het een klein stukje doen. Dus alleen kanaal 1 loopt. En ik ga nu een plaat op deze kanaal. Dus op deze ga ik eentje bijdraaien. Dus ik zet de koptelefoon aan. Oké, guys, een stukje doen in het real life. Hè? Dus we hebben nu weer een kanaal leeg.
Kanaal 1, althans ik doe wel even die andere kanaal aan, even zien. Dus, het is die tweede die speelt nu, even kijken, die gaat als eerste, die staat nu aan en dan gaan we deze gaan we mixen met deze, zeg maar. Oké, ja. Oké, mensen, nou deze kennen we allemaal. Oké, dus alles op pannetje bellen, alles op voluit bedoel ik dus. Oké, mensen, ja. Dus ga ik nu op deze, ga ik natuurlijk een normale lijstje klaarstaan en dan ga ik dat nu normaal eventjes doen mixen. Ik ga daar voor nog even een nummer kiezen. Oké, dus ik ga even de koptelefoon aanzetten. En dan ga ik nu, ik heb dus wel, ik weet niet of je dat kan zien. Ik heb hier een paar, ik heb hier dingen wat klaar staan, al presets. Nou ja, ik kan het helemaal manual gaan opzoeken, maar ik kan het ook gaan opdrukken. En dan dat ga gelijk gaan zetten, zeg maar. Ik ben precies een beetje op de maat, het is makkelijker inmixen. Maar mocht ik er nou net naast zitten, dan kan ik altijd gelijk op die sync knop drukken natuurlijk. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Kijk hier, ik heb er al geluid lopen nu. Als ik dan die knop druk zo'n bier, als ik die loslaat, dan gaat die verder lopen. Dan laat ik ze nu herhalen. Ik heb nu natuurlijk wel de bas even uit. Dan ga ik al lang laten opkomen. Aan die twee lampen hier al zie ik dat het al wel een beetje verschilt in volume, zie je. Nou, dan gaan we nu hier pas draaien. Af en toe hoor je dat die niet helemaal lekker loopt, hè? Dat komt omdat... En dat doe je normaal wel op je koptelefoon natuurlijk, dat is gelijk zetten. Maar het heeft ook vaak te maken, hè? Heel vaak, ik daar natuurlijk alles gratis natuurlijk, wil ik me dan maar eens op betalen. En het heeft er ook vaak mee te maken dat het ook gewoon de slechte kwaliteit is van de downloads, weet je. Ik wil deze stopzetten. Het is ook vaak gewoon de slechte kwaliteit van de downloads, waardoor het systeem het niet lekker inschat wat voor BPM het nou is. En daardoor raakt het altijd een beetje net off BPM. Oftewel... Je hebt hier ook nog twee knoppen waarmee je dus echt heel specifiek, net zoals wat je vroeger op de platenspeler had, dat je hem sneller en langzamer kan zetten. En zo doende kun je er helemaal bij schaven. Of je geeft af en toe een slinger aan dat ding. Dat kan natuurlijk ook. En dat zie je me ook regelmatig doen. Voor de rest, mensen, wil ik jullie uiteraard even laten horen hoe het in het echt hier gewoon gaat. En dat hoort namelijk zo.